Het lieve heersbeestje. Er was dus een lieve heersbeestje die Stippel heette. Hij woonde in een holletje in de grond. Maar. In het holletje was een keukentje. En er stond een tafel en een paar stoeltjes. Stippel heeft twee zusjes en twee broertjes en een papa en een mama. Stippel is 3 maanden oud. Hij kan nog niet vliegen. Op een mooie zomerse dag ging Stippel met zijn vader en moeder op stap. Ze klommen op een blad en zijn vader en moeder vlogen weg. Stippel zit nog op het blad en kijkt zijn vader en moeder na. Hij probeert ook te vliegen. Maar hij heeft niet gezien dat onder het blad een sloot loopt. En dan plons. Oh, Stippel valt in het water. Mijn moeder komt terug en liet zien Stippel in de sloot liggen. Ze tillen hem uit de sloot en nemen hem mee naar huis. Ja. Daar? Daar zien ze dat ze vleugels nat geworden zijn. Ze leggen hem gauw op bed, want zijn vleugels moeten drogen. Vader en moeder gaan gauw zoeken om bladeren te zoeken. Zijn broertjes en zusjes komen bij hem kijken. En vinden hem heel zielig. Ze brengen hem wat eten en drinken. Vader en moeder komen terug en ze leggen de bladeren snel op. Daarna gaat Stippel slapen. Zo. De volgende dag zijn zijn vleugels weer helemaal droog. En mag Stippel weer proberen te vliegen. Ja. Iedereen gaat mee om naar Stippel te kijken. En deze keer lukt het gelukkig wel. Zijn broertjes en zusjes staan te juichen. En niet alleen. Niet alleen waarom dat Stippel kan vliegen, maar ook dat hij jarig is vandaag. Wat een feest is dat!